Frida. Hey. And her filly. Oh. Hey, goed zo. Braaf. Hey. Goed zo, Frida. Jacobien. Hey. En Yvonne. Lianne. Hey. Hester. En Willem. Yellow. Hi. Jeannie. En Johnny. Hoi. Oh no. Oh. Die moet maar eens in de wasmachine. Sjors. Daar ging ik even zien. Hey, dames. Even zien. Dit is Reina. Denk ik. Marije. Sanne. En Mathilde. Hey Marije. Ze staan nou een week of zo buiten.
Waarom is dat dichtbij me staan? Hey. Hey. Rijden. Sanne. Reina. Ik zeg wat bij Reina wat ik net zo leuk vind. Dat. Zonde. Ja, nou moest ik er wel een beetje op denken, want ik stond er tussenin. Ik moet wel echt voorzichtig wezen. Hallo? Mathilde? Reina? Marije? En Sanne. Nou, dat gaat echt goed. I'm in the other field right now. And here are the 1-year-old foals. Yeah, fillies and colts. The 3 from our own stable and the 2 of the other stable who are now 3 months or something with us. And the one with the short is Vera, and the one with the long forelock is Tjerkje. So I don't always remember. Dat is een kiewit, een liep. Oké. Hoe is hoe? Ik denk dat dit Tekla is. Is dat Tekla? Ik denk om mij. Dit is Tijrijn. Ja. Dat is... Wat zou ik nou? Maar de korte is Tjerkje. Nee. Dat is mooi de lange manen. I go check it. Moment. So, dit is Vera. Goed zo. Maar de korte manen. Een ouwert. Goed zo. En dat is Tjerkje. Een ieme. Wat het goed is. Tijrijn. En Tekla en Tjerk. Goed zo. Deze wordt steeds leven. Hey, Vera. Goed zo.
Tekla, Tijerain en Tjerk. Tijerain, Tekla, Vera, Tjerkje en Tjerk. I like to see that they are friends right now. Hey Tijerain. Tjerk. Goed zo. Tekla. Hey, naar bieten. En de oren. En dan.